Volgens Aqualectra is de vraag naar water en elektriciteit met 15 tot 20% gedaald in de afgelopen periode. Dat is een gevolg van de lege hotels en het feit dat veel bedrijven zijn gesloten. Dat heeft directeur van Aqualectra Derek Jones tegen Extra gezegd. Volgens hem is de vraag naar water en elektriciteit in de afgelopen 25 jaar nog niet zo laag geweest. En ook het aantal verkeersongelukken op het eiland is drastisch gedaald sinds de overheid coronamaatregelen heeft ingevoerd. Als gevolg daarvan is er namelijk veel minder verkeer op het eiland. Schadebedrijf Forensis heeft aan de Extra uitgelegd dat bijvoorbeeld afgelopen vrijdag er maar 14 ongelukken zijn geregistreerd. Een dag later waren er maar 7. Normaal behandelt Forensis zo'n 50 ongelukken per dag. In Nederland werd gisteren duidelijk dat het centraal schoolexamen voor dit jaar niet meer doorgaat. Op Curaçao is nu nog niet duidelijk wat er gaat gebeuren met alle eindexamenkandidaten. Lisette van der Moengarmes, directeur van het Rooms-Katholiek Schoolbestuur, vertelde tegen de Extra dat er een onderwijscommissie zal worden ingericht. Die gaat op korte tijd beslissen hoe op Curaçao nu zal worden bepaald wie wel of geen diploma krijgt. Op Aruba is het aantal geregistreerde gevallen van corona binnen een dag met 5 gestegen naar 17. Daaronder zit een persoon die onlangs naar New York is geweest en daar waarschijnlijk besmet is geraakt. Ook zijn er zeker 3 lokale besmettingen. De jongste persoon op Aruba die is besmet is 23 jaar, de oudste 65. En de directie van het Dr. Horacio Oliver Hospitaal op Aruba maakte gisteren bekend dat een van de nieuwe gevallen een medewerker van het ziekenhuis is. Hij zou op het moment dat hij klachten kreeg zich direct hebben getest en meteen thuis zijn gebleven.